Wil je de keuze kunnen maken, dan ga je naar rechts. Herzlich willkommen. Het gaat wel eens mee, maar ik hou nooit vast. Ik weet niet elke keer dat doen. Zonnetjes hier en zo. Dat heb ik daar horen. Dat lijkt echt net dat hij daar niet. Mijn gezicht is nu al helemaal heftig. Jongen! Waarom krijgen jullie hier eens? Oh, dat is het kraakje. Dit was niet. Nee,